shit. Ik jaag in de flikker door het vliegtuig, door het land en ik ben zo doof als een kwartel. Maar ik heb de bus boekt en ik ben in Mexico. Helemaal goed. En trouwens, ik hoorde zo weer erin. Mijn tas waar helemaal net is gecheckt. Yo, stress hem niks. Nou, goedemorgen. Het is mijn tweede dag in Mexico. Dus ik bezoek op het ticketje redelijk wierd. Het is volgens mij redelijk rond vandaag. Het is wel warm. Dus dan zie je dat het natuurlijk meer waar is. Ja, de wolken zijn inderdaad redelijk aanwezig. Maar ja, het is potdicht. Maar het is benauwd. Het is lekker warm. Ik heb het kind ook gehad. Ik heb van de aardigheid het lange mouwen shirt erin, omdat ik dacht dat het dus wat frisser weer. Maar het is eigenlijk gewoon smoor niet. Ik merk dat ik wel een idee heb van de regels op stritten. Dus je vraagt ik me direct in. Hoe wiet het hier is en hoe dik het direct ben het dan niet dagelijk is. De afwettering is hier net zo best als in Nederland. Maar maakt het verder niks. Maar qua regeltjes op strippen en op het dik, dat maakt het heel leren dus. Voor de rest doe ik heel erg mijn best om wat Spaans te leren. Maar valt me net mooi. Hier hoop ik hier weer van Duolingo Spaans. Maar hier kom ik er helemaal niks natuurlijk logisch. Maar ik denk ik probeer die gewoon aan een paar wutjes. Zoals maak de rekening en dit is mijn naam. En gewoon wat standaard dingen die je vreet hebt, zo. En dan kom ik er vanzelf. Maar ja, het is heel veel maat af. Het is heel maat. Ik zou gewoon graag bollen, het Spaans leren. In ieder geval een beetje, want dan kan ik hier een beetje beter op de voet komen. Ik merk dat Mexicanen met zich heel goed Engels praten. En een heel soort verrekkerd gewoon. Ik ben nou op zoek naar de supermarkt. Omdat ik, nou ja, juist de eerste dag omgekomen heb ik hier en daar wat haveld bij de restauraties. En dan doe ik een heel soort backpackers, tenminste niet een paar weken op paard winnen. Maar dat ik het financieel ook volhouden wil. En lichamelijk qua eterij. En een beetje bij mezelf wil maar mijn paleo eten. Dan zal ik toch wat meer de keukentjes op ziekje matten van de hostels. En sowieso hopelijk een stuk goed kopen. Dus ik ben benieuwd. Het is zeg mijn eerste ervaring weer in de supermarkt. En ik ben benieuwd hoe duur het er is, wat er te krijgen is. Nou, goeie. Ik denk ik maak je nog even een filmpje van mijn privékamer, want die heb ik nou nog. Ik ben door de Yellow checken en dan ga ik voor het eerst de keer met mijn vrouw ben. Met mijn eind. Ik heb dat ze in verband met COVID het maar 50% vullen. Dus dat betekent niet dat ik misschien maar één persoon bij me op de camera. Dus dat is hem. Ik ga nou zeggen welke camera ik nou hier. Het is hier by the way bloody hot. Maar in de kamer is het heel cool, want ik heb een airco. Ja, dat is natuurlijk niet toch zo heel impact. Nou, dat is mijn 2-persoonsbed. Lekker luxe. En een plank. Dat is eigenlijk alles, maar dat is meer dan genoeg. Hier een prachtige schilderij. En de airco. En een fan. Die fan maakt het mega herrie. En je trok het raampje. Ja, ik heb meestal gediend dicht, want aan de andere kant van de straat binnen zit al hotels. Dus dan zit ik liep bij de binnen te gluren. En ik heb zelf hier een door dat ik naar buiten kan. En dan heb ik hier mijn balkonnetje. Ik zit er niet te denken, maar goed dat ik hier ben, want hoe ze hier ik mijn handdoek veerten. Nou ja, en dit is dus de straat, hè. Dus hier lekker toeristisch. Dat maakt het ook gezellig en het maakt ik wel dat je veilig voelen, want er zijn heel veel mensen. En
Nou, wat ik kan krijg net inzoomen, maar achter die beam, achter die grote beam, daar is eigenlijk het laatste stukje stritchie om naar het strand te komen. Dus, nou ja, als ik hier naar beneden ga, dan ben ik weer in 2 tellen bij het strand. Nou, vaarwel, kom ik direct en ik ben benieuwd waar ik dan kom. Yo, dit is toch prachtig. Het is zo door de Maas. We gaan een lekkere strandwandeling maken. Het is nou wel lekker warm. Maar gewoon lekker. Ik neem die hemdje in katbroek. Het kan gewoon. En deze hoofdstritten. Waar het nu nog best wel rustig is de hele dag gewoon een gekke boel. Het is gewoon heerlijk stil. Dus ik ga even voor een lekkere wandeling naar het strand. Maar dit is toch prachtig. Denk ik, ja, even een rondleiding in het hostel waar ik zit. Dit blauwe ding, dit is het dus helemaal. Maar ik is toch achter de planten verstopt zitten de warken. En het is dus totaal net te fijn. In de receptie. En dan achter deze deur is gewoon een compleet andere wereld. Hier beginnen de eerste kamers. En hier is de bar. Mooi een binnenruimte. Wil je lekker chillen kennen? De boppen in het daar is de keuken. Dan kan ik wat chillen daar onder het barken. En hier onder de bar zitten vaak ik meesten. Mijn laptop, want hier zitten ik als stopcontacten en zo. En dan gaan we naar het volgende gedeelte. Dus zelf een kapper. Hier is het zwembad. En boven binnen weer al je kamers. Nou ja, dan weet je een beetje waar ik omhing hier momenteel. En mijn kamer is nou daar ergens boven. En ja, dit shirt is aan de buitenkant helemaal net. Maar het is wel heel chill. Dus dit is een beetje waar ik ben niet momenteel. Otra mesa. Otra mesa. Allá, mira, papá. Allá.